kami kelar ini berangkat mesti buat bisa mana semua platform nih mana ya apa kalau ke antier mana bola supaya meja tu anak dia We staan drie aan de kant. Ini ligwa, kant staan. drie asai drie klaar Al die vrienden gaan erin draaien, het is 6 mannen nodig. De rest van die vrienden hoef ik beter te blijven. stap achterna Samen stap, ja? ja 6 as 3 klaar kan ek aanpak Wat jij je met meneer? En het laat je bijna twee. En het weer uit voren toe, voor je twee. Twee uit voren, nog niet op, en twee weer op. Op, 4. Ja, naast de familie van mijn nadat komen zoeken. Ali Breer, Artsier, September, Boer, familie. Laat me toen ook een namens het bestuur, het personeel, het hele familiegevoel aan die Artsier familie over te dragen. Jullie verlies van ochtend is ook ons verlies. Jullie pijn is ook ons pijn. Die Artsier waar jullie gaan is ook ons Artsier. Maar wees verzeker dat God het beter plannen gaat met Didi. En ons glo allemaal van wat Didi is beter af. Waar hy vanoggend verenig word saam mami voor in die tempel van die hemel. Maar die Here julle versterk. Behoed, bewaar en beskerm. Nie net vandag nie, maar ook so elke dag wat sal volg. Hebreërs 12
Zij was volharding onder beproeving volgens de wetloop van Christus enkel sprint, pa, hoe zijn wetloop is voltooid. Ons krijgen nog een kans om ons voor te bereiden, om ons recht te maken, om ons wetloop te voltooien. Nogmaals sterkte aan de Hartse familie. Ik voel die oorzaak dat handig, ik moet niet zo kort op in. De Heer het regeer en de Heer het geneem. Ja, die naam van de Heer, die moet geprijsd worden. Heer van ons kom sê ons wil dankie, lieve Heer, dat ons nog tussen van die graf kan staan. Lieve Heer, dank dat ons ook nog die zon zien opkomen en ons oor kon oopmaken. Lieve Heer, mag woonbaar alles weer. Dankie, lieve Heer, voor een merkwaardige vader, opa, broer, oom, vriend. Wat u ons levens toegelaten. Heer, dankie voor de uitstaande kenmerken wat u voor ons achterlaat. Lieve Heer, maar nu gaan ons om die eeuwige rust, lieve Heer, die rust wat u nodig heeft. En ons berust ons bij u werken. Bescherm ons gewoon te vader. Hoed en bewaar ons. Alles in de naam van de Heer. Amen.
Dankie, dankie maar die Here het hele gekom het.